Frank, de druk op huisartsen wordt opgevoerd. Die liggen namelijk in de clinch met onze minister voor Volksgezondheid, Ernst Kuipers. Kuipers die heeft het plan om onze zorg in het land te verbouwen. Het moet toegankelijk voor iedereen en het moet betaalbaar blijven. Maar daarvoor heeft hij de steun uit het werkveld nodig. En daar komt nogal wat kritiek. Er wordt volop gelobbyd op de Landelijke Huisartsenvereniging en ouderenorganisatie Acties. Omdat zij het zorgakkoord nog steeds niet willen steunen. Ze willen eerst meer garanties zien. Bijvoorbeeld dat huisartsen van zorgverzekeraars meer tijd per patiënt gaan krijgen. Vandaag staan er nieuwe gesprekken op de agenda, waarbij ook de huisartsen zijn uitgenodigd volgens dat ministerie. Toen wij contact zochten, wist de LHV nog niet of ze daar aan gaan schuiven, omdat ze nog onzeker zijn of ze die garanties nou allemaal wel gaan krijgen. Ad Melkert is de voorman van de ziekenhuizen en die schuift in ieder geval wel aan en hangt nu aan de telefoon. Meneer Melkert, goedemorgen. Goedemorgen. Vervelend dat die huisartsen zo moeilijk doen? Nee, ik heb er heel veel sympathie voor, want ze hebben de afgelopen jaren eigenlijk te weinig middelen gekregen om hun taak goed te kunnen uitvoeren. Dat geldt ook voor de wijkverpleging. En wij hebben ook vanuit de ziekenhuizen gezegd, het is ongelooflijk belangrijk dat die belangrijke hervorming van de zorg in de komende jaren, dat die door iedereen wordt gesteund. Want nu zie je nog dat heel veel mensen aankloppen bij ziekenhuizen, terwijl dat eigenlijk via de huisarts of gewoon zorg thuis, hè, met de wijkverpleging, zou kunnen en moeten gaan. Maar ja, als daar dan de middelen ontbreken en ook de mensen niet voldoende betaald kunnen krijgen, dan loopt het overal vast, ook in de ziekenhuizen. En daarom zeggen we met elkaar, we moeten allemaal samenwerken om dit voor elkaar te krijgen. En daarom heeft het ook geen zin om een akkoord te maken met de minister over de toekomst van de zorg, als je dat doet zonder die hele essentiële voorposten, als ik dat zo mag zeggen, de huisartsen en de wijkverpleging. Dus we staan schouder aan schouder wat dat betreft. Maar u heeft toch wel een soort van de steun al uitgesproken, of niet? Had u dan ook niet wat meer de poot stijf moeten houden? Nee, wij hebben gezegd, wij zijn het eens met het doel en de richting en wat is opgeschreven in een heel lang document. Maar we kunnen dat alleen maar waarmaken als ziekenhuizen, als we ook met die huisartsen en de wijkverpleging dat allemaal rond kunnen krijgen. Want van ziekenhuizen wordt gevraagd om het met minder geld te gaan doen in de loop van de komende jaren. Meer gepaste zorg toe te passen, zoals dat heet. Hè. Zorg waarvan je hebt geëvalueerd dat echt ook verschil maakt. En ervoor zorgen dat als mensen niet echt in een ziekenhuis opgenomen hoeven te worden, dat ook niet gaat. Maar wel dat dus bijvoorbeeld ook digitaal, via de thuiszorg, er aandacht is voor mensen, ondersteuning. Dus als je wilt dat de ziekenhuizen naar verhouding wat minder gaan doen en zich echt richten op de mensen die echt die specialistische hulp nodig hebben, dan zul je er wel voor moeten zorgen dat de anderen ook echt de instrumenten hebben en de middelen om dat waar te maken. Ja. Dus daarom hebben wij ook gezegd, we zijn het eens met wat er nu ligt. Maar we kunnen eigenlijk alleen maar tekenen als ook de partners daarin goed mee kunnen doen. Dus ook de steun van de ziekenhuizen nog allerminst, zeker als die huisartsen niet een beetje hun zin krijgen. Dank, Ad Melkert, de voorman van de ziekenhuizen in ons land. Ja, het klinkt eigenlijk ook als een best logisch verhaal, hè? Dat als er meer aandacht naar de zieken of meer energie vanuit de huisartsen moet komen, dat zij dan ook meer tijd ervoor krijgen. Dat vind ik wel belangrijk. Ik bedoel, ik ben zelf ook patiënt en ik zou, als ik naar mijn huisarts ga, ook tijd willen hebben om die dingen te kunnen zeggen. Het huisarts is niet alleen, het is meer dan dat, hè. Het is ook sociaal. Even je verhaal, een stukje, ja, je verhaal kwijt kunnen. Ja. U bent naast de voorzitter van de Eerste Kamer ook arts. Hoe kijkt u naar deze discussie? Nou, ja, de zorg wordt natuurlijk steeds belangrijker, want we worden steeds ouder. Dus we hebben ook steeds meer zorg nodig. De zorg in Nederland is over het algemeen heel goed. Als je dat met de rest van de wereld vergelijkt, de zorg is ook toegankelijk. Maar dat moeten we zo houden. En als je steeds meer zorg nodig hebt, ja, dan wordt dat duurder. En dan komt die toegankelijkheid in de knel. En dat willen we niet. Dus het is heel goed dat de minister nu met alle partijen om tafel gaat. Ik hoop dat de huisartsen, die het natuurlijk heel erg zwaar gehad hebben de afgelopen tijd en nog steeds, dat die ook wel aanschuiven, zodat er een oplossing gevonden kan worden. Zodat we met alle betrokkenen keuzes maken. Wat willen we wel? En wat kan misschien ook niet?